gekregen. Dus, U bent hem en Wijn is de zanger. Wijn is de zanger, Ach, ja. zo is het. Ja, want ik kreeg vanmorgen, luisteraars, een brief en een bandje met Limburgse liedjes. En ik was natuurlijk nieuwsgierig wat dat wel allemaal was. Ik heb die brief eens goed gelezen. En ik had inderdaad gedacht, ik ga daar een mooi liedje van uitzenden. De ballade van de Roes. En toen belde u op, Pater, welkom in de Lichtstraal. En u mag u zelf eens even vertellen wat u met uw Limburgse liedjes beoogt en wat er toch allemaal achter steekt. Ja, het is Kom eens zo, dichter naar de microfoon. ja, het is zo dat ik beschouw die liedjes als, ik zal maar zeggen, liefde voor het vaderland. Ja, dat is toch het vierde gebod. Je moet je vaderland, je ouders eren en daardoor je vaderland. En als ik zo kijk naar het Oude Testament, al die psalmen bijvoorbeeld voor Jeruzalem, voor het heilig land, voor het beloofde land, dat is allemaal een lofzang. Het hele Oude Testament praktisch een lofzang voor het eigen land. Hè? Liefde voor het eigen land. Liefde voor de mensen ook in het eigen land. En dat heeft me zeer geïnspireerd om dus echt Limburgse liedjes te maken, want ons Limburgs land is zo mooi. Zij het Belgisch, zij het Nederlands, zij het Duits-Limburg, dat bestaat ook. Hè? Dus ik heb daar maar liedjes opgemaakt, zo maar. Ja, dat is makkelijk gezegd. Zeg maar, die moesten nog gezongen worden en er moest muziek bij komen. En u heeft een muzikale familie, begrijp ik. Ja, die hebben een country band. En ze zijn zelfs in Mexico geweest. En Texas geloof ik dat ze geweest zijn. En die spelen dus country music. En country, dat wil zeggen van het platteland. Dus dat ligt hun om ook van het platteland, van ons eigen platteland te zingen. Dat ligt hun werkelijk. En daardoor hebben ze dat heel leuk gevonden en daar muziek bij gemaakt. En ze zingen ook heel goed, vind ik. Hè? Ja, dat doen ze ook. Dit is trouwens niet het eerste bandje wat u heeft gemaakt. Dat is het tweede bandje. Hè? Het eerste was van Maastricht. Ja, dat zal ik je cadeau doen hè, voor je 250ste. Ach, dat zijn dank. Niet voor jaardag, maar voor de 250ste keer dat jullie uitzenden. Zijn. Ik zie dat eerste bandje, dat staat hier op uw brief, dat waren Maastrichtse balladen. Ja. En nu zijn het Limburgse liedjes en u heeft nog meer plannen. Ja, Limburgse balladen, dus enkel balladen. Balladen is niet enkel. Liedjes kan iedereen maken. Hè? Iedereen kan een liedje maken voor een verjaardag enzovoort. Maar balladen, dat wil zeggen een verhaal dat op muziek gezet wordt. Zoals dat vroeger door die troubadours gezongen wordt. En dat is natuurlijk wel een specialiteit. Zullen we er alvast eens eentje draaien? Ja. De ballade van de Roes. Mielu, dat is de ballade van de Roes. Die komen langs de meilen en zorgen met gestoel. En de keuren vol met bloemen, mijn hart de goeste sloeg. En op die vrije meilen die kogen huilen roes. En gaat die aan dat meisje, ze staat die in het bloed. Die roes is vol met kleuren, zo rood wie knoppen bloed. Ik zag mijn schoenleeg meisje, die roes die steed ik goed. Ik kon op dek zo wandelen tot ik haar huisje vond. Ze stond je zonnig even en noorden zo het rond. Ze zaten op een bankje, zo wiet dat ik het gebracht. Ze gaf mij dan nog teken bekeken in de oog. Die roos is vol met kleuren, zo rood wie kloppen bloed. Ik zag mijn schoenleeg meisje, die roes die steed ik goed. We gingen naar de bergen en ik kreeg al zo'n leed. Ze zag nergens het merk, maar meer zag ze niet. Ze hong aan mijn eier en ik zag de volle maan. Ze zuchtte en zag de zwerm, ik moet nog zo goed. Die roos is vol met kleuren, zo rood wie knoppen bloed. Ik zag mijn schoenleeg meisje, die roos die steed ik goed. De klok sloeg op de toren, 12 voor de slong. Ze zag het wereld duist en de moed is zeker rond. De lok begon te klagen en staan niet in de man. Er stond te veel op beurtjes, ze stonden mij in zon. Die roos is vol met kleuren, zo rood wie knoppen bloed. Ik zag mijn schoenleeg meisje, die roos die steed ik goed. Je moet het dik bedenken, mijn allerbeste lui. De bloemen die al stinken, die geeft me niet op nu. Dan komt je langs de meilen, je gebukt aan een hoes. En geeft die aan een meisje, ze stikt die in een bloes. Die roos is vol met kleuren, zo rood wie knoppen bloed. Je zegt dan aan dat meisje, die roos die steed ik goed. Die roos is vol met kleuren, zo rood wie knoppen bloed. Ik zag mijn schoenleeg meisje, die roos die steed ik goed.
Pater Pieters, het klinkt heel goed. Dank u wel, mevrouw. Ja, u leert dat niet af, hè? Weet u hoe ik heet? Ja, ik weet het wel. Ook huis. Nee, Lies. Lies. Veel beter, goed zo. En dan heb je ondertussen het eerste bandje tevoorschijn gehaald. Daar gaan we dan dadelijk ook het eerste liedje van laten horen. Maar vertel eens, want ik lees in uw brief dat u dus daar wat mee wil natuurlijk met die bandjes. Dat is normaal. En u heeft daar 200 exemplaren al van verkocht aan het missiebureau in Limburg. Oh ja, die hebben het bandje gehoord. En die hebben toen onmiddellijk 200 exemplaren besteld voor die Limburgse missionarissen. Meneer Van der Valk was dat, uit Remond, missiebureau Remond. En die zegt, zijn zo mooi, we gaan die over de hele wereld, wordt dus mijn liedjes gezongen, Mistrees gezongen. Zelfs in Alaska, in Zuid-Afrika, in Indonesië. Ik kom over de hele wereld verspreid, geweldig. Ja, natuurlijk. Dat is internationaal. Ik kan me dat voorstellen. Zeg maar, u gaat terug naar Brazilië, want... Ja, ik ben missionaris in de buurt van Rio de Janeiro. Oh ja. Daar heb ik een kleine parochie en daar werk ik dus. En ik ben een paar maanden met vakantie geweest. En moet ik weer terug. Ja, en dat doe ik natuurlijk graag, want het wordt veel te koud natuurlijk. En dan die regen, van die Nederlandse regen. Maar we hebben zo'n mooie zomer gehad. Ik vond het heerlijk hoor, maar jij bent toch liever terug hoor. Ja, dat kan ik me voorstellen. Zeg, en Pater, dan wilde natuurlijk graag die bandjes verkopen. Ik praat niet zo vaak over geld in de lichtstraat, maar u mag het zeggen. U wil ze graag verkopen voor een tientje. En waar moeten ze dan besteld worden? Oh ja, dan moeten ze bestellen. Dat is dus het bestelnummer 043. Ja. 47 2064. Ik zal het nog eens zeggen. Het telefoonnummer in Maastricht is 47 20 64. Dat is uw telefoonnummer? Ja, het telefoonnummer van mijn broer. Goed. Ik ben bij mijn broer. Goed. 47 20 64. En Pater, we zullen nog eens een liedje laten horen van het eerste bandje. Dank u wel. Ja, doe maar. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met pijn, weer met spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met pijn, weer met spee. Rustig geleefd tussen het werk, drinken we door, staan in de spee. Toen ik met de boos in die jaar, zat op het stuk in het kaaslampenlee. Ik ben echt de geleefd geleden in stretch, lang door de route van het hoes op het huis. Zat op het stuk geteld en mijn huis, toen van mijn huis schuiven in rug. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. De monniken schuil, de boel op de neer, die vaak is rond het slapen en vlaai. Spruiten kan pret, die dansen de polka, eten en drinken, dat moet niet met schaar. Ongeveer zwemmen avond toe, snikken en een teug, het wijk op de ruil. Jojo deed wij, de gingen weer weg, over het crasje daar langs het veld. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Lichtjes gezond, drukjes gewoon, drinken en spreken, wat een plezier. Spullen de kinderen, we zuchten niet keer, met voor de glas, stellen niet bij thee. En de wens meer, maar spullen in de huis, drukken mijn neus tegen de hoed. Honderd drukken, moet weer een zeuk, die van de vakantie de kokken wat goed. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik met hem, ik ben in de spee. Kaaslampenlee, kaaslampenlee, ik
wilde u hartelijk bedanken en u heel veel succes wensen. En ik wilde ook eventjes, echt van harte wil ik dat doen, u heel veel succes wensen in Brazilië. Dat het u daar goed mag gaan, gezond mag blijven, zodat u veel voor uw mensen mag betekenen. En u wil zelf misschien nog even vertellen dat die liederen die nu te horen worden gebracht, niet door u natuurlijk gezongen worden, maar vertel zelf maar even. Ja, dat zijn dus mijn neven. Mijn neven die hebben een eigen band, een countryband. En die spelen en die zingen en die doen dat heel goed. En wij hopen dat het zeker uw mensen, uw luisteraars bevalt. Hè? Dat is het voornaamste.